Ik ben nou correct thuiskom en het planst er nog steeds correct. En zoals toen hier werd ik nog staan. Dus ik dacht, wat steen je rare strepen op een groen. Maar hier het dus een hinderstoen. Daar de hoeven. Daar een hinder. Dus hier is het helemaal droeg. En daar is het weer. En daar is het weer. Dus hier het eerst doen. En hier. Maar dat vond ik wel leuk. Hallo? Nou, ik heb Yveske nodig. Hey Coralle. Hey. Dat is voor Yveske. Hey. Wunder. Nee. Dat is voor die. Maar. Nee. Sally en Uniek. Reintje. Dit is Wunder. En ik vind dat als goed zus, maar dit is nou helemaal dik. Zij hier een bult, maar het is nog helemaal. Dat is wel wat gek. Is dit helemaal?
Oh. Dat mooi net. Hé, hey, on tops. Oh. Dan heb je gewoon eten. Hey, dreamy. Hey, Yveske. Kom maar. Kom. Tje, op het blokje zitten. Ik zal even helpen. Piet! Dat is vindt helemaal niet erg. Nog een keer? Nee. Kom maar. Kom. Kom maar. Dat is mooi zwier, hè? Frida en Johnny.